Nola Hatterman Art Academy hield vandaag de afsluiting en expositie van de tweede groep jongeren in de leeftijdscategorie 12 tot 16 jaar van de vakantieschool. De jongeren presenteerden hetgeen ze in de vakantie op de kunstschool hebben geproduceerd. De ouders werden uitgenodigd om te kijken naar hetgeen de kinderen hebben gepresteerd. De eerste groep jongeren van 6 en 11 jaar had op 9 september haar afsluiting met een expositie. Nadien volgde de afsluiting voor de overige groepen. De vakantieschool is een jaarlijks terugkerend project van de Art Academy. Volgens docent Kurt Nahar is het project bedoeld om het creatief vermogen van de kinderen te ontwikkelen. Bij de groep zeker ietsje meer dan 80 studenten gekregen. De animo is zeker elk jaar groeiende. En ook dit jaar was het niet anders en hadden we een iets betere voorbereiding. Omdat we met het nieuwe aanpak van de zaken hier op de academie dan toch wat directer naar de samenleving toe zullen gaan om directer te kunnen aangeven wat voor activiteiten er in petto zijn. Welke opdrachten hadden deze jongeren? Nou, we hebben het vrij simpel, maar ook wel doelgericht gehouden. We hebben dus dit jaar geconcentreerd op men had er vlechtwerk, men leerde werken en omgaan met verf, schilderen. Er was ook collage plakken erbij en ook gewoon werken met verschillende objecten om het tot kunst te verheffen. Nahar zegt verder dat er een aantal talentvolle jongeren is ontdekt en de hoop is dat die het instituut na de vakantie verder zullen bezoeken. De docenten zullen zich nu, na de sluiting van het vakantieprogramma, richten op het programma voor het nieuwe schooljaar, geeft Nahar aan. We proberen wat meer mogelijkheden te vinden voor het reguliere programma. De roosters zullen voorbereid worden voor het nieuwe jaar. Er gaat op zoek gegaan worden naar mogelijkheden om inderdaad ook bij onze buren in Frans-Guyana een kijkje te kunnen gaan nemen wat daar gebeurt op kunstgebied. Maar dat is nog in voorbereidende fase. We hebben straks in oktober twee final year studenten die beoordeeld zullen worden om te mogen afstuderen. En dat zal plaatsvinden in de hal. Dus dat zijn de eerstkomende activiteiten voor onze academie dat in uitvoering moet worden gebracht. Aldus Kurt Nahar, docent van de Nola Hatterman Art Academy. Het instituut hield vandaag de afsluiting en expositie van de tweede groep jongeren in de leeftijdscategorie 12 tot 16 jaar van de vakantieschool.